Want toen waren je dus dan... Ja, dat waren een van de laatste vakanties dat ik met ging. Toen was ik 16. En mijn zusje was 14. Maar toen zien we toch op een gegeven moment... Ja, dan leer ze weer andere jongeren dat kennen. Zien we gewoon avondenlang en nachtenlang gewoon clubben daar. Ergens langs... Ja, mijn zusje kwam makkelijker binnen dan ik. 14 jaar. Had hij toen al een baard? Wel in de keel. Sorry. Als ze loesters. Oei. Nou, ze had genoeg features om binnen te komen, laat ik het zo maar zeggen. Toch de baard. Op Titelbie dus. De Op Spaanse Titelbie. security Vond je het prima? tegen niet zo lastig, Nee, zeg dat vond je maar. prima. Ja, loop toe maar door. Ja. Ja, dus flink stappen. Fouilleren. Ja, Spaanse security van 19 jaar natuurlijk. Ja.